Guten Morgen, ich wünsche Ihnen alle einen sehr schönen Tag von dir. Shalom. Emmerhan, erst bieten een Kala en een Nota, amak ja dag, we gaan hier bij een fan worm, wie struppelom. Emmerhan, van der Welt wat merken, dat zijn bagels. Dat laat een beetje een donuts, maar dat is een beetje een tweebakje met een loch erbij. Emmerhan, en 1623, dan hield zich zo, gaan die mal met zo'n angefangen, de Juden, de Juden van Poland. Die hebben zo'n brood gebakt. En in de 1900 zijn vele van de Juden en andere mensen in de steeds getrokken. En neergewoond dat. En die hebben dat recept metgebracht. Nu is dat over ganz Amerika verspreid. Dat noemt zich bagels. Die kunnen nog. Ik had eens mal wie Tim Hortons, dat is een koffieshop. Dan doen ze een beetje fijn ruischen, een beetje toasten op één ding. Dan een beetje schmontjes, dus cream cheese opsmeren. Of je kan de butter opsmeren. Of saps of peanut butter. Oder je kan door van lunches, sauertjes maken, tortas. Die zijn te erg wat te brokken. So ik wil je van jou wijzen waar we die maken, dat is met arbeid. Maar je kan dan een grote herd maken. En dan doe je die afvrieren, en dan lussen ze fijn aan. En dan kan je die afvrieren, die vrieren zich zeer fijn aan. Dan heb je die op, en dan doe je die opwarmen. En dan die in een half snijden, en dan een beetje ruischen. Woe! Wil je zeggen, die worden gruwelijk schön smaken. Tut me gelijk dat van jou. Oké, daar zat je de bril op. Nou wil ik je mal wijzen dat je zien kan wat we hier van jou brokken. Hier hebben we 1,5 kuffel warm water, 1,5 cup warm water. Hier hebben we, je kan entweder 1 eetlepel suiker of 2 theelepel honey. Either 1 tablespoon sugar or 2 teaspoons honey. Hier hebben we 2,5 theelepel heave, 2,5 teaspoons yeast. En hier hebben we 2 theelepel salt, 2 teaspoons salt. En hier hebben we 4,5 kuffel meel, 4,5 cups of all-purpose flour. Nu gaan we afhangen. Now let's make the dough. Het ganz nächste wat we doen, hier hebben we entweder dat suiker of dat honig hierbij. Dan doen we er 1,5 kuffel water aan, wat 110 graden Fahrenheit. 1,5 kuffel, 1,5 cup of warm water. Dan hebben we dat honey bij, hebben we hier aan. Wat een beetje daar hier, dan doen we dat heave aan. We'll put the yeast in it. Wow. Ik heb een half, so hier wordt de boezes gewoon dat en de andere half wordt de zaag gewoon dat. Nu wordt het zeer fijn daar hier en dan wordt het 10 minuten staan laten. Stir it real well and then let it sit for 10 minutes. Dan worden we uitvangen als de heef gewoon dat. Zo. Correcte start. Nu om 10 minuten wordt het zeer fijn schuim. In 10 minutes you'll see how the yeast works. Oké, nu kijk maar, 10-15 minuten heeft de heef zeer fijn gegaan, waar dat hier zijn, dan weet je dat het schaft.
En daar waar we het zoutje nemen. En dan waar we hier een beetje meel nemen, dan waar we van dicht te maken. En een beetje op eenmaal. Ja, dat is zeer fijn. Dat, als je aan de machine doet, dat is zeer fijn, maar als je aan niet. Maar we worden dan hier dan met de hang van die ons erschwien en dan, nu waar we hier een beetje meer deeg nemen, of meel nemen. Wat we een zeer fijn deeg gaan, ik wil dat weten. En dan waar we een beetje fijn deeg gaan, dan worden we een stuk 10, 15 minuten snijden. Ja, nu wil ik weten wat dat zit, want we schweren den deeg 10, 15 minuten gekneed haben. Okay, nu wollen wir den Deeg hier von euch für 10 bis 15 Minuten kneten. I mean Deeg kneten. A la brava, so soll das wohl sein. Sei ihr Fan der kneten, je doller kneten det, je beter wat ich schmecken. So, was ich fein glatt ist, und da werden wir den an der Kam nehmen, und dann werden wir den von euch verloten. Eine Stunde gehen, was er sich verdoppelt hat, der Mehl, der Deeg. Okay, nu hebben we den Deeg hier bij 13 Minuten geknetet. Zoals je zien kan, dat is een zeer schmacker, glatter Deeg. Kijk maar. Nu werden we hier een klein beetje schmutz. Hier aan de kam nemen. Dat het niet ombaten is, zoals het staat. En dan werden we den Strom dicht doen. Waar we den onderdaken en de warm neerzetten voor een stunde. Wat het zich verdoppeld heeft. En dan werden we bagels maken. Oké, nu heeft de deeg zich verdoppeld. Nu werden we den eruit nemen. Dan werden we den nog eenmaal wat ganz doel punchen. Zoals je zien kan. Nog eenmaal een klein beetje fijn durchkneden. En dan wat we dan willen doen. Dan willen we dat en alles in übereine bietekjes snijden. Dat zal van ongeveer 10 bagels geven, 10 bieter. En dan willen we ervan runde bolletjes maken. En daar willen we ontstaan bagels te maken. Moet eens zo wat schaffen. Oké, dan willen we maar wat ze aan bagels maken. Hier hebben ze we hebben hier 10 stukken gekregen van ongeveer. Hier hebben we een tweebakje, dat we een klein beetje plat werden. Dat we den vinger hier een klein beetje meel aan dokken en dat we hier in de midden een beetje stit gaan trekken. Wat we er durch zijn. En dan dat we den andere vinger doornemen en dan dat we ze stit. En dan zageltjes een beetje uitraken. Ja. Dat wordt vielleicht niet het eerste mal perfect zijn. Dan heb je alle een beetje zo. Ja, check hem al. Correct de start. Wow! En waar is de start? Meel aan dokken en mijn vinger hier in de midden een beetje stit gaan trekken. Ja. En dan nemen we waar is de start, bij het vinger stoneren. Dan draaien we in rond. Correct de start. Ja. Dat geeft onze bagels. Nu worden alles de start. Ja, check hem al. Nu hebben we die alle gemerkt. 10 stuk. Worden ingespreiden van ongeveer 20 minuten. Zaten laten. Laten we rest voor 20 minuten. En dan werden we de kerken. En dan nu dat we de baken. Oké, die tijd wordt onze bagels te gaan doen. En we kunnen weten wat we er nog alles snap doen. We hebben hier zo'n spices am stoel gekocht. Dat nennt zich Everything Bagel. Dus zijn al die spices wat een jemals wel op zo'n bagel nap kan zijn. Dat kan je hem stoel kopen. En daar hebben we nog aan de zijde een halve jalapeno sehr fijn gesneden, wo we dat ook een beetje op. En weet je kan er zo'n op als je wil op de bagels. Kaas, of zandbloemzoetig, of karpzoetig, of wat immer je wil, kan je erop streken, wat immer spicy je gleichen. Maar dat is wat we van der worden doen. En wat je wil, je daar dat niks niet op, dat is ook goed. Zoals je zien kan, we hebben hier meestal 3 Liter water am Kerken gebracht, 3 liters of water, bring it to a boil. En dan hier hebben we 1 theelepel backzout en 1 eetlepel suiker. Nu hebben we dat, hier is het
en water neer. Dan wou dat fijn dichtrijden. Dan wou de bagels kijken. 1 minuut aan jeder zijde. Oké, de bagels gaan hier nu 20 minuten gewoon. En dan wou we hier neer. Dan wou we 1 minuut aan jeder zijde kijken. We waren stek 3 stek, er 5 op eenmaal. 1 minuut aan één zijde. Dan wou we even draaien. En dan aan de andere zijde ook nog 1 minuut. En dan nemen we de eruit. Oké, nu gaan we hier 1 minuut aan jeder zijde gekeken. Dat we hier zo stil gaan. Dat is de smaak aflaken. Krijg ze staat. Daar. Nu gaan we alles staat. 1 minuut aan jeder zijde kijken. Oké, wat we dan doen is, we gaan de speisje hier. En dan gaan we de voets, ze staat bezalten. Door met de speisjes is weer. Je kan de zon opschieten wel, maar je thuis wel, oder zandbloem zoetig, tarpskenner, wat immer je wil, salt en peper, oder bloß thuis, wat immer je wil. Maar we doen dit van jou. Oké, nu hebben we die alle gekeken, 1 minuut aan jeder zijde. Daar. Kijk maar dat. En dan wat we dan doen is, hier kijk je al de jalapenos dan op. En dan doen we een voet, die spits je dan op, wat immer spits je dan wel. Zo, dan bakt dat een beetje beter. Dat is dan alles een fijn noot. En zoals ik zei, je kan de keizen op, wat immer je wil, wat immer spits je lijken. Oder vielleicht auch nicht. Da, ich leg dit, dus ik dat gewesen had. Da, dat naast ik everything bagel. Dat heeft alle spices van een jemelsvel op zo'n dit aan. Da, nu hebben we de oven opgedraaid met 425 graden Fahrenheit. Nu hebben we de baken. Stek 20 minuten of zo, ik wil het wezen. En wat je nog best vergeten had, hier hebben we geslepen ei, dat naast ik egg wordt. Doe je nog al een beetje met eier bepenselen. En dan zijn die van buiten zo zeer fijn ruis, knusprig. En van binnen zo fijn week. Ja. En als je dat niet, hoe ben ik toch zeg goed van jou. Ja. Dat kost niet veel en dan heb je dat zeer fijn knusprig en ruis van buiten. En van binnen zo zeer fijn week. Oh, maar dat direct al zo schijn, wie hadden al wat am oven. Ja, kijk er maar af. Wauw. Oké. 15 minuten aan één zijde aangedraaid. Je kijkt er maar. Zo zit het dan. Beide zijden, zeer schijn. Zo 15 minuten aan de eerste zijde en 10 minuten aan de andere zijde. 375 graden Fahrenheit. Dat recept reed naar 425, maar ik neem aan dat het te sterk. Zo 375. Je kan je dan checken, want als je fijn bruin is, dan neem je dat eruit. Nu kijk je mal, nu hebben we wat we aan onze bagels gebakt. Ik heb die gesmaakt. Schmecken zeer schijn, zoals ik zei. Je kan door cream cheese, schmondcheese, oder butter, oder die in een half te lang snijden en dan sandwiches maken. Schmecken zeer schijn. Ik wil maar nog eenmaal, tweemaal zoveel maken. Dan wil ik die airfryer, dan heb ik verlangen zo'n staat. Die schmecken zeer schijn. De Frühstück ook met Frühstück. Die een beetje toasten, of wat ze eraan ruischen. Met je eier, je bruine eier, schobelen, of whatever. Dat schmeckt ergens waarschijnlijk. Kijk mal dat, we hebben hier nog zo'n bagels gemaakt met broodmeel, whole wheat flour. Ik laat er wat zeer schijn smaken en die zijn dus nog gezonder. Zoals ik al zei, deze hebben we hier met broodmeel gebakt, met whole wheat flour. En die willen we een beetje met kaas van jou. Kijk, ze staat. Daar, kijk maar. Ik laat er wat ook
sehr schön schmecken. Und dus ik zei, je kan er zo knap als je wil. Oké, dit zijn de bagels met broodmeel of whole wheat. Wow, dit nog wel een klein beetje bepensen met eier, geschleerde ei. En je wonderen, was er een bakzoder en zakken maakt dat woeder dit om de kerken. Ik wil één ding zeggen, dan bakken die veel beter en dan worden ze smakbruin. Daarom zal zij houden dat die worden smakbruin worden en zij van bakken. Ja, nu wordt alles zo staat. Ditmaal hebben we den oven bij 375 graden. Hier hadden we 425. Moet zijn we dit wat doen. We worden hier voor 15, 20 minuten bern lopen. Dan worden we checken waar het zit. En deze hebben we met choice en jalapenos. Waar we die ook waren aan. Maar helemaal waren 15 minuten of zo. Dan checken, wanneer die smakbruin zijn, dan zijn die eruit. 375 graden Fahrenheit hebben we nu. En ik leer dat als het beste temperatuur. Check hem maar, die hebben nu 15 minuten gebakt. We worden nu de ploot plus omdraaien. Vielleicht nog eenmaal 5 minuten. Dan zijn die fertig. Eins draaien die op, eins draaien die niet om. En kijk maar. Zit dat smaak, of zit dat smaak? Dit zijn die met whole wheat flour, of wat ze naam broodmeel. Zeer schijn. Nu kijk maar. Dit zijn de nächste zout met wat we naam broodmeel, of whole wheat flour. En hier zo, deze hebben we met choice en jalapenos. En de andere hebben we dan met zo'n spicy, als ik een veelmaal weet. En we hebben gebakt 375 graden Fahrenheit. Voor een stuk 20 minuten. En die zijn dus kraak perfect uitgekomen. Ik hoop je proeft dat ook en wens je een geluk en Gottes zegen.